Ja, hier is weer een filmpje over de Lundemaalkaarten, de extra Lundemaalkaarten. Want daar heb ik een vraag over gekregen. En die wil ik natuurlijk ook wel graag beantwoorden. Het heeft even geduurd, maar de volgende keer had ik 4 filmpjes in 1 keer erop staan. Dus vandaar. In ieder geval ben ik er nu weer. En nou ja, de extra Lundemaalkaarten die ga ik voor jullie nog eens extra benadrukken. Ik heb ze hier allemaal voor me liggen. De vorige keer met de vorige filmpjes heb ik laten zien wat het andersom betekent. Daar ga ik nu niet op in. Ik ga nu alleen maar zeggen wat het betekent als ze gewoon zo liggen. En ik had nog wat tips en zo. Dus ik ga beginnen met nummer 12. Dat zijn dus zeg maar de extra kaart. Is deze. En die kan je kan ervoor kiezen om hem wel in jouw Lundemaallegging te doen. Dat je ze allemaal in de Lundemaallegging doet. Het geldt niet voor de grote legging trouwens, maar gewoon voor als je gewoon wil leggen 10 kaarten of 5 kaarten of zo. Wat jij wil, wat jij doet altijd. Of een relatielegging van 12 kaarten zoals ik hem in de vorige filmpjes heb uitgelegd. Kan je ook nog even terugkijken. En dan kan je zeggen van, als deze zo staat, dan zou die kunnen staan voor bijvoorbeeld gesprekken. Wat je hebt met mensen. En kan gewoon over koetjes en kalfjes gaan. Maar het kan ook gaan over bijvoorbeeld dat je contact hebt via de e-mail of via de app, zeg maar telefoon, zo'n ouderwets hè. Nou, in principe kan dat ook. Daar kan die ook voor slaan. Of dat je gewoon een leuk gesprek hebt met collega's om je heen of in je relatie. Nou, in ieder geval, hij staat vaak voor contact en voor gesprekken. En dan heb ik het over zoals die zo ligt. Deze, die kan staan bijvoorbeeld voor een sollicitatiegesprek. Dat is een wat dieper, zeg maar, gesprek. En dan zou die dus op zich wel goed kunnen verlopen. Of hij staat gewoon voor een sollicitatiegesprek als je een werklegging doet. Hij kan ook staan voor diepe gesprekken. Dus dat de gesprekken wat meer diepgaander zijn dan normaal gesproken. En dat is ook wel fijn. Tenminste, ik gebruik wel alle kaarten voor mijn leggingen. Omdat er toch wel heel veel verschil in zit van heb ik chit-chat gesprekjes, bla bla bla. Of gaan de gesprekken dieper en gaat het vertrouwen wat dieper. En ja, de genegenheid. Ja, het is ook wel heel erg belangrijk. Dus zelf gebruik ik hem wel. Ja, daar staat hij dan voor. De uilen is altijd de wijsheid en zo in de bomen. Dus je ziet ook al een beetje een maan al. En dit, ja, vaak voor mensen staan met, ja, dat je lekker kan kletsen en zo bij de kapper of wat dan ook. Zelfs bij de kapper kan je nog deze kaart trekken natuurlijk, als je een goed contact hebt. Nou goed, daar staat deze voor. Het kan ook staan voor, nou ja, een sollicitatiegesprek wat ik al zeg, of een sollicitatie die je maakt, een brief, weet je wel, daar kan die ook voor staan. Dan is nummer 18 eigenlijk anders getekend. Dus hij is wel hetzelfde, maar is anders getekend. Dus in principe doe ik gewoon 1 kaartje behandelen. En dat is ja, nummer 18. Mocht het nou zijn dat je bijvoorbeeld 2 huisdieren hebt, 2 honden. Dan kan je zeggen, nou de ene is dit en de andere is dan, als jij dat andere spel ook hebt. Hè, want hij zit dus niet in de Expanded Lundemál. Maar mocht jij de gewone Lundemál ook hebben, kan je die andere kaart ook erbij pakken. En dan heb je gewoon allebei je huisdieren te pakken. Of zelfs als je 1 kat hebt, kan je zeggen, nou wat is dan deze? Hè, een beetje door je oogharen kijken, zeg maar. Om te zien dat het een kat is. Maar, geintje. Maar in ieder geval kan je ook zeggen, nou die andere is dan bijvoorbeeld een hond of wat dan ook. Weet je. Je kan er een beetje mee spelen natuurlijk. Maar deze is gewoon eigenlijk hetzelfde betekenis als normaal gesproken. Alleen ja, andere tekening. Dus daar ga ik zelf niet op door, want dat weet jij wel. Nou, dan hebben we nog de extra mannen en de extra vrouwen. Dus dit is de gewone man en vrouw. En die gebruik ik zelf ook altijd voor mijn relatielegging als het gaat om de vraagstelster en degene over wie ze het heeft. Dat zijn deze altijd. Dus altijd, dit is de vraagstelster en dit is degene over wie ze het heeft.
hebben zij toevallig een relatie, dan kan je zien in bijvoorbeeld de man waar de vraag over gaat, dat er een vrouw bij ligt. En dan kan het zijn dat hij al een relatie heeft. En dat het gewoon een fling is wat hij met haar heeft. Of dat hij nog gaat kiezen wie die wil, met wie hij verder wil. Maar in ieder geval, hij is gebonden. Kan ook voor haar gelden. Dat er bij haar juist ook al is het een vraagstelster, dat er bij haar eigenlijk ook een man ligt. Weet je wel. En dat zie je dan wel in de kaarten terugkomen. Van hé, ze is al gebonden. Het kan ook zo zijn dat ze allebei gebonden zijn. Dat kan heel goed. Dus daar kunnen ze voor staan. En daar gebruik ik ze ook eigenlijk voor. Want ze staan altijd wel vaak voor een persoon. Je kan ook zeggen van, bijvoorbeeld je hebt een vraag over je partner. In een grote legging of zo. En je zegt tegen jezelf, deze wil ik in ieder geval ook in mijn grote legging hebben. Want die gaat over de buurvrouw. En deze gaat over een goede vriend van me. Of dat je zegt van, je hebt bijvoorbeeld geen relatie. En je zegt bijvoorbeeld, deze gaat over Jan. Die heet Jan, is een goede vriend van me. Maar Kees is ook een goede vriend van me. Dus die wil ik ook graag in mijn legging hebben. En Bea, deze hier, dat is een goede vriendin van me. Dus die wil ik ook in de legging hebben. En dat is altijd het handige van deze. Maar deze staat wel altijd vaak voor jouw persoonskaart. Als jij, of vaak, altijd eigenlijk, natuurlijk. Als jij een vrouw bent en jij bent de vraagstelster. Dus in feite is dat ook makkelijk om te integreren. En dan ga ik nog over extra kaarten. Dat is nummer 37. En nummer 37, die gaat over de tijd. Even laten zien. Ja, waar gebruik ik voor? Ik gebruik het ook in mijn leggingen met waar ik werk. En ik moet wel zeggen dat ik deze kaart vaak tegenkom als zeg maar in relatielegging. Als bijvoorbeeld jijzelf, de vragenlegster, bijvoorbeeld heel veel tijd nodig heeft om aan een relatie te wennen. Hè? En als dan bijvoorbeeld deze erbij ligt, andersom, dan ziet ze geen overbrugging of zo. Maar in ieder geval heeft zij, of jij dan, moeite met dat je even alles op gang wil laten komen. En dat je de tijd echt overal voor wil nemen. Daar kan die voor staan. Hij kan ook staan voor, bijvoorbeeld je zoekt een relatie en bijvoorbeeld vind ik de relatie zeg maar in de nabije toekomst. Hè, dus tussen nu en 3 maanden. Ik moet zeggen, met de klok werken is niet zo handig, want in de hemel zijn geen klokken. En dat is natuurlijk ook hartstikke logisch. Dus daarom ga ik niet voor voorspellingen van een jaar of later of langer. Ja, dat heeft totaal geen zin. Maar misschien wel, je kan het wel een beetje zien in de nabije toekomst. Nou, dan kan het zijn dat het, zeg maar, je kan zeggen, het gaat snel gebeuren. Dan ligt hij zo. En als hij zo ligt, het gaat niet snel gebeuren. Of als je alleen de kaart weer rechtop wil leggen. En er ligt bijvoorbeeld een kaart bij die niet zo fijn is. Weet ik het, bijvoorbeeld, of niet zo fijn, bijvoorbeeld de roede. Deze ligt erbij, als je dit hebt. Dan is het wel moeilijk. Dan gaat het moeilijk worden. Dan kan je ook zeggen van, dan wordt het langzaam. Of in feite, deze juist snel, want dat geeft juist sneller. Dus dat is niet echt een goed voorbeeld. Deze. Kijk, als je deze hebt, de toren, dat is langzaam. Dan duurt het lang langer dat je een relatie zou kunnen krijgen. Speel daar een beetje mee. Dus de tijd brengt dus inderdaad van hoe lang gaat iets duren. Maar het kan ook betekenen dat je de ruimte en de tijd ergens voor nodig hebt. Als die bijvoorbeeld ligt bij jouw partner, al in een relatielegging, dan heeft hij gewoon de tijd en de ruimte nodig. En dan moet je hem gewoon even die ruimte ook geven. Bijvoorbeeld als je net een nieuwe relatie hebt, en je wil nog als de controle houden van, ik moet hem bellen en ik moet hem appen en want anders laat hij niks van zich horen en ik kan niet afwachten. Nee, wacht gewoon af.
Hij heeft die tijd nodig en hij wil graag even laten bezinken hoe het allemaal gaat. En hij wil kijken of hij je leuk vindt en of hij een relatie met je wil. En laat hem maar even lekker zo in zijn soppie gaan koken. En dat hij dan het initiatief kan nemen, zeg maar, om contact met jou op te nemen. Vaak werkt dat beter. Waar staat hier nog meer voor? Nou, even kijken hoor. Time management. Ja, in feite. Nou, hier staat alweer een geduldig afwachtende benadering. Maar het kan ook te maken hebben met dat jij me-time moet krijgen. Als jij bijvoorbeeld een vraag stelt van ben ik de laatste tijd veel te druk bezig met mijn leven en zo. In feite kan je die vraag stellen. En er zou bijvoorbeeld deze kaart uitkomen. Nou, dan kan die ook betekenen, ja, je even pas op de plaats. Me-time. Dat kan je dus even wachten. Even leuke dingen voor jezelf doen. Ja, dat is eigenlijk waar het bij mij voor staat. Ik heb verder nog geen dingen dat ik denk, oh ja, dus dit is voor mij even de tijd. Ga met jezelf aan de slag, dus wees niet passief in wat ik nu allemaal zeg. Nee, ga even voor jezelf aan de slag, wat die voor jou zou kunnen betekenen. Hè? Ik bedoel, dat kan ook anders zijn. Dit is een beetje globaal en dit is ook hoe het voor mij uitkomt, daar moet ik wel eerlijk in zijn. Dat is wel wat ik hier ook heb opgeschreven, maar ook heb vertaald. Van het Engels naar het Nederlands. Dus ja, dat klopt wel in mijn geval. Maar ja, voor jou misschien niet. Dus dat is even altijd zelf ook even, zeg maar. Het is natuurlijk leuk met de lullenmal te werken. Dus het is ook leuk om er zelf achter te komen. Als ik nog meer tips heb, kom ik in het volgende filmpje allicht op terug. Absoluut. Weet je, ik schrijf altijd dingen op als ik een belegging trek voor klanten of wat dan ook. En ik denk, oh, ja, schrijf ik het op. En dan ga ik het jullie ook zeggen. De nummer 38, de brug. Nou, de brug heeft vaak mee te maken met verbinding, verbondenheid. Omdat ik heel vaak relatieleggingen doe, trek voor andere mensen, trek ik hem heel vaak voor een goede verbintenis in de relatie. Trek ik hem bijvoorbeeld bij de man. Bijvoorbeeld als een vraag stelt, hoef ik nog eens die man te trekken hoor, maar en de relatie, ik trek voor die man en deze kaart zit erbij. Ja, en hij ligt gewoon zo en niet andersom. Dan is die overbrugging met haar, of degene wie de vraag stelt, ja, dat zit goed. Dan willen ze ook allebei, of dan wil hij in ieder geval, of zij, een verbinding zeg maar, hebben. Het kan ook staan voor dus mensen, maar ook voor plaatsen. Ik moet zeggen, daar heb ik zelf nog niet mee gewerkt voor plaatsen. Of punten in de tijd. Dus ik gebruik het echt heel vaak voor relatieleggingen. En dan is het echt van een overbrugging. Het overwinnen van obstakels, daar kan die ook voor staan. Dus lees ik hier een kloof overbruggen. Ja, daar kan die over staan. Ik heb hem ook wel in werkleggingen. En daar staat hij inderdaad voor het overwinnen van kloven. Overbruggen. Ja, dat is precies brug overbruggen. Dus het is niet voor niks dat dat woord bestaat, zeg maar. Het kan ook zijn dat er iets of iemand is die jou helpt bij het bereiken van een bestemming. Het kan dus een oplossing bieden voor een probleem door een gat te overbruggen, zeg maar. En als je bijvoorbeeld deze met het kruis zou trekken, dan zou het kunnen zijn dat de lijden wordt overwonnen. Dus het is ook wel vaak dat er een combinatie is. En dat je zegt van, hé, dan zou dat mooi zijn. Even kijken, want voor de rest kan het ook zijn dat hij zegt dat hij waarschuwt om je bruggen niet te verbranden. Maar dan zou ik eerder zeggen, dan ligt hij andersom. Deze, dat zou ik duidelijker vinden. Dus eigenlijk is het, als je bijvoorbeeld hier de bergen zou leggen, en de berg is altijd wel moeilijk, hele problemen, maar je zou deze erbij hebben en je zou het zo leggen, nou dan kan het goed dat de bergen worden verzacht en dat er toch een oplossing te zijn de tijd kan komen.
dat is op zich fijn. Ik zit nog even te lezen, kijken of ik iets vergeten ben. Nee. Even, sorry hoor, ik zal even spieken, want ik heb dat niet neergelegd. Maar hier zie je hem. Dus als hij zo ligt, nou, dan kan het zijn dat er toch dingen overwonnen worden. Of dat het niet zo, het lijden wordt overwonnen. En dat geldt dus ook, ja, dus dit kan een zware kaart zijn. Dit kan een zware kaart zijn. Dus voor allebei geldt, er kan een overbrugging komen. Ja, heb ik het goed gezegd? Berg de tijd. Zelfs als de tijd erbij ligt, dus hij ligt zo, dan kan het zijn dat er een korte vergadering is, of een kort samen zijn, zeg maar. Dan kan die ook verstaan. Dus deze twee samen, twee nieuwe kaarten samen, kan daarvoor staan. En als je zeg maar de 38 en je hebt bijvoorbeeld de relatie erbij, en nummertje 25, en je hebt ook nog een keer de brief erbij, dat is nummer 27, dan, dat zijn die drie, dan lees ik hier dat er een snelle oplossing kan komen, contractueel. Dus er kan er dus ook een snelle oplossing komen, want dit kan staan voor een zakelijke relatie en een contract en een snelle oplossing. Dus daar kan die voor staan. Schrijf het even op voor jezelf als je denkt, oh, dat gaat me te snel. Even opschrijven. Nou, dan hebben we dus nummer 39. Leg zo even terug. Nummer 39. Dat is dobbelstenen. Ja, de dobbelstenen. Ja, dat zegt het eigenlijk al, hè. Het kan staan voor gokken. Dus echt voor iemand dat je zelf aan het gokken bent. Of op een relatie. Of op een werk. Of wat voor gebied dan ook. Het kan ook betekenen dat je gokverslaafd bent. En dan zou ik eerlijk zeggen, doe me andersom. Maar, weet je wel. Daar kan die ook voor staan. Hij staat dus eigenlijk voor een risico wat je neemt. Het hoeft niet te zijn dat het negatief of positief. Ik heb toch sowieso een hekel aan het woord. Maar het is gewoon een risico. Dus dat je eigenlijk niet goed weet dan weet je toch al niet zo goed wat de uitkomst vaak van iets is. Maar dus je het eigenlijk al weet je een risico neemt. Dan ja, daar staat deze vaak voor. Of voor onzekerheid en een sprong in de diepe, zeg maar, daar staat hij voor. En er komt wel een toekomstige verandering aan. Dus net als met 17, met de ooievaar, is deze ook eigenlijk een toekomstige verandering dat hij kan zeggen. Kijken of er nog meer is. Ja, wat hier staat is bijvoorbeeld als je bijvoorbeeld negatieve kaarten aan de andere kant hebt. Bijvoorbeeld je hebt deze. Zeg maar, die toch altijd vaak voor wat negatieve dingen staat. Dan kan het zijn dat het wat moeilijker, lastiger wordt. Maar als je bijvoorbeeld deze hebt, dan heb je kans dat het een goed einde zou kunnen zijn. Ja, maar dus kijk daar ook even naar welke kaarten er naast liggen. Bijvoorbeeld deze, hè. Nou, positieve verandering kan het worden. Of als je bijvoorbeeld, zeg maar, deze, kan ineens een einde zijn. Hup, die erbij. Nou, dan is het helemaal snel een einde. En dan zou het ietsje minder positief kunnen aflopen. Ligt er ook aan natuurlijk, heb jij te veel angsten dat je de kaarten trekt, dat alleen jouw angsten de kaarten overnemen. Dus je moet wel even goed, dat je denkt, komt het ook allemaal uit? Is het allemaal eerder uitgekomen? Anders is het ook wel handig om door iemand anders te laten leggen. Maar goed, daar kan je dus ook naar kijken en met de dobbelsteen. Wat nog meer? Nou ja, bijvoorbeeld als je de klaver trekt, dan kan het wel weer goede, positieve einde betekenen. Heb je bijvoorbeeld bijvoorbeeld de hond, hè? Die staat vaak voor betrouwbaar, goede vriendin en zo. Maar trek je bijvoorbeeld
dobbelsteen met de hond, dan kan die staan voor een mooi weervriendin. Daar kan dus voor iemand die leuk is om mee te lachen, maar voor de rest heb je er eigenlijk helemaal niks aan. Ja, leuk om mee te lachen. Dat is op zich ook natuurlijk fijn. Maar dan weet je van, nou ja, oké, dat was het. Het kan ook zijn dat het voor risicovol gedrag staat. Ja, gokken wat ik al zei. Dus ja, daar staat hij voor. Dat is er wel een beetje. Nummer 40, dat is dus het masker. Deze jongen. Masker. Nou, het masker kan staan voor als je bijvoorbeeld hij links valt in je legging. Bijvoorbeeld je hebt dit en hij valt links, hè, links van de andere kaarten. Dan kan die staan voor ja, melancholie. Dus ja, weet je wel, een beetje verdriet, dat soort dingen. Daar kan die dan voor staan. Maar valt hij rechts, dan kan hij wel meer staan voor blijdschap. Moet je ook maar even kijken als je bijvoorbeeld een grote legging hebt of zo, of dit. Dat je even kijkt of dat ook uitkomt. En hij projecteert jouw emoties, dus nummer 40 projecteert jouw emoties. En hij kan dus ook tegenstrijden in evenwicht brengen. Of hij laat je emoties zien, of hij verstopt ze juist. Nou, hier staat dus, als ik aan jouw rechterkant land, breng ik vreugde. Maar als mijn aanwezigheid links van jou is, dus de melancholie, wat ik net al zei. Het kan ook zijn dat het een vermomming is voor iemand. Dat iemand een dubbel gezicht heeft. Dat eigenlijk niet is wat je denkt dat diegene is. Maar waar het ook voor kan staan is creativiteit. En bijvoorbeeld, ik trek hem ook wel eens als ik filmpjes maak of aan het editen ben. Dan trek ik deze kaart. Het masker gaat dus ook, kan gaan over het spelen van rollen. Duiden op de noodzaak om een andere rol op je te nemen, dat kan ook. Dus je bijvoorbeeld altijd maar te veel zachtaardig bent geweest. Nee, het wordt tijd om je grenzen op te stellen. Pak een andere rol beet, zeg maar. Ja, kan dus ook dat iets verborgen is of bedrog. Dat is wel anders dan de vos en de slang, hè? Die staan ook vaak voor bedrog. Maar dit is eigenlijk dat. Maar deze kaart duidt echt dat er iets is waarvan je denkt dat het fijn is, maar dat is dus niet zo. Dat is met de vos en de slang kan dat anders zijn. Maar dit is vaak van dat iemand er anders een soort wolf in de schaapskleren, zeg maar. Dus een waarschuwing kan het zijn om iets of iemand niet op zijn waarde te plaatsen, want dat klopt dan niet. Komt deze in je legging voor met de ruiter, dan kan het zijn dat het nieuws wat je krijgt niet het nieuws is wat je verwacht eigenlijk. En staat bijvoorbeeld in een legging, dus dat die zo ligt en er komt bijvoorbeeld een dame bij, dan dit is toevallig jij, maar er zou bijvoorbeeld een andere dame bij komen, dan kan het zijn dat dat het eigenlijk niet degene is waarvoor je denkt wie het is. Dus dat ze echt een rol speelt. En een fake iemand staat hier. Ja, daar zit een fake iemand gewoon. Dus dat kan ook. Onecht, hè? Het kan hier zelfs staan om een online identiteit stil om te frauderen. Maar er staat er met de muizen en de brief. Dus als deze kaart staat, de masker met de muizen en de brief, kan het zelfs zijn dat bijvoorbeeld als Catfish, weet je wel, een afschuwelijk programma, kijk ik vaak naar. Alleen jammer genoeg van de herhalingen. Toevallig zag ik gisteren of eergisteren wel een nieuwe. Toch van je, jee. Maar het is een soort Catfish, hè. Dus als je dit trekt van, oh jee, dan kan het zijn dat het een soort identiteit fraude is. Ja. Ik denk dat dat het was. Ik ga even spieken. Ja, dat was het. Voor de wensput. Masker. Ik zat aan de wensput te kijken. Ik was wel verder met mijn gedachten dan het moest zijn. De wensput. Nou, makkelijk. Een wens.
De wens gaat in vervulling. Middelen kan je krijgen. Creativiteit kan die ook verstaan. Als gebruik ik hem zelf niet voor creativiteit. Dus nog niet. En genezing. Maar ja, ik werk niet met gezondheid met klanten. Dus ja, ik ben geen arts. Maar goed, als jij dat wel doet, dan kan die staan voor genezing. Kijk er wel vooruit, hè? Gezondheidsvragen. Nou ja, als je diep in mijn duisternis kijkt, dus diep in mijn, zeg maar, hè, dan kan het zijn dat je ware gedachten weerspiegeld worden en je geheime wensen onthuld. Oké. Maar je wensen, als die kunnen uitkomen, kan het alleen maar als jij jezelf diep graaft en hard werkt. Dus dit is niet zomaar een klaverkaart van het geluk komt jouw kant op. Ja, het geluk kan zeker jouw kant op komen. Kijk weer even een klaverkaart. Maar je moet er wel wat voor doen. Move your ass. Ik zei, Britney Spears die zei van you better work bitch. Nou, dat is dus nummertje 41. You better work. Dat is wel een verschilletje tussen die twee. Het kan ook zijn dat het dieper gaat. Als je bijvoorbeeld ergens mee zit, dat dit dieper kan gaan om in een kwestie te kijken. Maar ik heb vandaag had ik hem getrokken voor een relatielegging of deze nog goed zou komen. En toen lag hij bij de man waar de vraagstelling over ging. De vrouw had een vraagstelling en toen lag hij zo. Dat betekent dat de wensvervulling van de man ging niet op een of andere manier niet in vervulling. Hij had het anders gewild. En hij wil de relatie niet verder laten gaan. Daar kan hij ook voor staan dan. Maar zo zou hij dan staan dat er wel een wensvervulling is, hè, in de relatie. Ja, het kan ook zijn bijvoorbeeld als Peter R. de Vries. Je denkt misschien dat je alle feiten kent, maar misschien zit er meer in het verhaal dat je niet ziet. Dus een soort Peter R. de Vries. Want wat zit er nog meer in het verhaal wat je nog niet ziet? Waar zit jouw blinde vlek? Maar dan zou ik hem eerder zo, ik persoonlijk zo leggen. Maar goed, dat is nou iets wat ik zelf, wat nog helemaal niet bestaat, dat ik ook nergens kan vinden. Sowieso is het moeilijk om betekenissen te vinden van de expanded lenormand, maar zeker andersom. Dat is gewoon, is er niet. Dus daar heb ik zelf even een draai aan gegeven. Het touw dat de put binnenkomt, dus dat touw wat hier aan bukkelt, zeg maar. Vertegenwoordigt het belang van het houden van het centrum. Oké. Op een dieper niveau zou de waterputkaart een teken kunnen zijn dat je de bodem hebt geraakt. En nu is de enige weg omhoog. Dus je kan uit een diep dal raken. De enige weg is nog omhoog. Dus het is tijd voor genezing op wat voor manier dan ook. Te maken met wens, dat zei ik al, maar wees wel voorzichtig mee wat je wenst. Wees voorbereid om hard te werken, wat ik al zei. En ja, dat heb ik allemaal al gezegd. Ja, klopt ook. Als je in de buurt van de vissen bent, dan kan het zijn, of de verschippen, dan kan het zijn dat hij zegt van, ga jezelf niet overbelasten. Overbelast jezelf niet, doe het niet. Pas op de plaats. Ja, maar het kan ook betekenen dat je je niet moet overbelasten bij het nastreven van een investering of een bedrijfsdoelwit. Maar dat is dan een werkgerelateerde vraag, hè? Dus dat je bijvoorbeeld, je wil een investering doen of in je bedrijf of dan in deze valt, weet je wel, is dat dan handig om te doen? Ik moet zeggen, ik heb deze vraag nog niet in de werklegging gehad. Dus ik weet ook niet of het is als die zo ligt, of dat dan problemen geeft of als die zo ligt. Weet je wel, ik zou dan eerder voor mezelf zeggen als die zo ligt, dat het problemen kan geven. Ligt ook aan de kaarten die er omheen liggen of de optelling. Als ik er zelf niet uitkom, tel ik de kaarten op of zo. Kom ik er dan helemaal nog niet uit, gebruik ik de pendel of gewoon mijn gidsen natuurlijk die mij dingen inspreken. Mijn gidsen helpen mij ook met de legging, hoor. Ja, dat was hem. Dat was het wenspunt. 42, het kompas. Het kompas betekent dat je op de goede weg zit. Dat je kan ook iemand zijn die je helpt om je doel te verwezenlijken.
En nou, in ieder geval, het is om te helpen om je weg te vinden. Als je deze trekt, is het om te helpen om je weg te vinden. Ligt die zo, dan ben je je weg kwijt. Maar we gaan nu alleen maar op zo. Dus de weg kan je gaan vinden, of een reis moet worden gemaakt, of een keuze, een richting of een pad, dat je niet verdwaalt. Nou, daar staat hij voor. Richting die je moet gaan, het kan iemand betekenen die je helpt, of iets dat je gaat helpen om je doel te bereiken. Kan een focus leggen op de onderneming, dat je die beste kan gaan onderzoeken. En dan is het kijk naar waar de naald wijst. Ja, dat heeft te maken natuurlijk met de grote lulleman. Als die zo wijst of zo, weet je wel. Dan kan je ook vaak wel dingen uithalen. Andere kaarten in de buurt geven mogelijk inzicht in uw richting en bestemming. Dat zei ik al. Nou, als je voor de berg staat of voor de keuze, dus 21 of 22, je moet stoppen om je te oriënteren en een plan maken. Dus stel je voor je trekt de berg. Ja, dan kan het zijn dat je echt even denkt, oké, waar moet ik nu heen? Ik moet nou echt even goed mijn best doen om te kijken wat ik kan veranderen. En hetzelfde geldt voor 22, de keuzekaart. Ik zie nu even snel nog niet. Maar als je die ermee trekt, maak die keuze. Maak die keuze. Denk goed na en maak die keuze. Maak een plan, dat kan ook. Dus niet zonder richting zomaar iets gaan doen. Maak een plan, dat staat ook voor. Weet waar je naartoe gaat, waar je heen gaat, waarom, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Zeker met je werk. Maak een moodboard of zoiets. Even kijken hoor, of ik alles heb gezegd. Besteed speciale aandacht aan de kaarten die betrekking hebben op reizen en bewegen. Zoals de ruiter en het schip en de olievaar. Het is altijd reizen en bewegen. Het kompas kan ook wijzen op feedback die andere mensen u bieden. Dat kan ook. Luister naar je gevoel om te bepalen wie je ware noorden is en voor wie degene die misschien te graag willen adviseren en controle willen. Je kunt luisteren naar de suggestie van anderen, maar je hoeft deze niet op te volgen. Daar staat die voor. Nou, dat was hem eigenlijk wel. Maar ja, nogmaals, ik werk er natuurlijk al 2 maanden mee of zo. En mocht het nou zijn dat ik ineens nog een dingetje krijg, dan... er staat ook nog, als je de sleutel trekt, nummer 33 of de sterren, dan kan je dus kijken voor meer duidelijkheid en begeleiding. Nou, dat was hem wel, mond vol allemaal weer. Doolhof, nummertje 43. Ja, deze. Als die zo trekt, nou, dan heb je alles gedaan wat je kon doen. En je stoot tegen de muur. En je moet het is echt even helemaal opnieuw beginnen. Als met vallen en opstaan. En eigenlijk is het moeilijker dan dat je verwacht had. Het valt klein wel een beetje tegen. En het kan ook met een relatiebetrekking hebben. Dat als je deze kaart trekt, dat je eigenlijk niet meer goed weet wat je moet doen. Want het een soort brei in je hoofd is. Het kan ook geestelijk zijn, dat je geestelijk ook niet meer weet wat je moet doen. Wat betreft je relatie, of zo, dat je geestelijk niet zo goed in je vel zit, kan het ook opslaan. Ik trek hem best wel regelmatig voor mijn klanten. En dan staat het ook inderdaad wel vaak voor dat je niet weet waar ze aan toe zijn, of dat degene met wie de vraag heeft eigenlijk nog geen beslissing heeft genomen, of eigenlijk nog steeds in zijn eigen bubbel zit in feite. Het ligt natuurlijk ook aan wat de klant mij vertelt, maar als de klant mij een aantal dingen vertelt, dan weet ik van, dat slaat daar of daar of daarop, weet je. Of ik krijg het door, dat kan ook. Nou, het is handig om te kijken hoe je strategie is. En je zou voorbereid zijn op een paar valse bochten en doodlopende wegen. Ja, dat zijn zo. Daar leer je weer van. Doolhofkaart stuurt je indien nodig naar je stappen en neem als het kan een andere route.
Want soms is er geen direct pad. Een doolhof, ja, je weet het hè. Kan soms vastlopen. Dus dat je denkt, oh, weer een struik of weer geen uitgang waar ik moet zijn. Dus dan moet je weer teruglopen. En gaat hij andersom, dan kan het inderdaad zijn van, hé, duidelijkheid, ga op je doel af, weet je wel. Dus, maar het is gewoon hergroeperen en opnieuw beginnen. Ja, wat ik al zei, het maakt deel uit van je proces. Het is wel zo, als je denkt van, oh, ik ben weer helemaal terug bij af. Echt heel erg vervelend, om het maar netjes uit te drukken. Maar je hebt natuurlijk wel heel veel leerpunten geleerd, echt. Het is niet zomaar geweest. Oké. Het is niet het moment om anderen de rug toe te keren, dat kan ook. Nou, het kan ook zijn dat je voor een dilemma zit en dat je eigenlijk niet goed weet wat je wilt. Of dat wat ik al zei, dat je warrig bent. Dat heb ik er zelf even bijgeschreven. Want daar trek ik hem vaak voor. En als laatste, het kompas. Het kompas, het vergrootglas. Nee, sorry. Helemaal geen kompas. Het vergrootglas. Sherlock Holmes. Nummer 44. Het vergrootglas. Ik ben de kaart die je aanraadt om nader te bekijken. Ja, een focus. Dit is echt een focuskaart. En waar je op kan focussen is, wat ligt er rechts naast? Nou, bijvoorbeeld deze. Wat ligt er rechts naast? Nou, dat is bijvoorbeeld 32. Nou, dan kan je bijvoorbeeld focussen op je emoties of op je werk. Het ligt even aan je vraag natuurlijk. Of beide. En bijvoorbeeld links, hè. Dus bijvoorbeeld links zou, als je links ligt, dan denk je bijvoorbeeld dat dit het probleem is. Links. De hond. Een vriend. Een vriend is het probleem. Dat denk je. Een vriend is het probleem. Maar dat is het niet. Want de focus ligt op de emoties. Dus het kan ook de emoties van jouw kant zijn. Snap je? Dus dit is waaraan je denkt dat het ligt. Bijvoorbeeld, je denkt het ligt aan mijn vriendin. Ja, zij heeft het gedaan. Je denkt dus het ligt aan mijn vriendin. Ja, zij heeft het gedaan. Hoeft helemaal niet. Nee, de focus is de emoties. Waar 2 kijven en 2 schuld. De emoties, dat doet jullie de das om. Kan helemaal weer goed komen. Focus op je emoties. Analyseren. Concentreren. Onderzoeken. Je hebt iets over het hoofd gezien. Er is een blinde vlek wat niet zichtbaar is of zelfs maar zichtbaar kan zijn. Kleinste details zijn misschien van levensbelang. Gebruik het vergrootglas om meer informatie te onderzoeken en te onthullen tot meer duidelijkheid. Nou. Dus die vriendin, die heeft het gedaan. Dat is een vriend. Nee, dat is niet zo. De vriendin heeft het gedaan. Bijvoorbeeld je denkt, mijn vriend heeft het gedaan. Nee, het is niet zo. Mijn vriendin heeft het gedaan. Nou, focus. Onderzoek wat er aan de hand is. En dan kan het zijn dat het daarom is. En dan kan je nog meer bekijken, diep graven, hoe dat dan allemaal komt. De kaart kan dus ook een waarschuwing zijn dat niet alles is wat het lijkt. Wees voorzichtig om de kleine lettertjes te lezen. Als je bijvoorbeeld deze kaart trekt met de brief, nummer 27, of de ring. Ja, even kijken hoor. 25, 26 of 27. Dat betekent dat u een document, een contract of informatie zorgvuldig gaat lezen. Dus eerst even je contract lezen, voordat je hem gaat tekenen. Let op de kleine lettertjes. Dus met 25 en met 26, kaart 26 het boek of met kaart 27. Dat kan allemaal. Dat is de letter. Of de letter, de brief, sorry. De brief. Als er wolken bij komen, dan kan het zijn dat het allemaal nog een beetje duister is. De kaart kan ook een financiële auditie
of een juridisch onderzoek voorstellen. Dus een financiële auditie of een juridisch onderzoek. Je richt je momenteel te veel op iets. En je obsessieve denken zou kunnen zijn wat je duidelijkheid verduistert. Het zou zelfs kunnen slaan op een stalker. Of dat jij aan het stalken bent. Ja, dat was het. Nou, ik vond het leuk om te doen. En ik hoop dat degene, zeg maar, die de vraag stelde, er ook iets aan heeft. Ik denk het wel. En de rest van jullie natuurlijk hoop ik ook. Ik denk het zeker wel dat jullie iets aan hebben. Want er is niet zoveel te vinden over de Expanded Lunneman. En zeker niet, zeg maar, omgedraaid, al helemaal niet. Maar sowieso is er niet zoveel over te vinden. Dus dat is allicht hartstikke leuk. En nou, dan denk je misschien van, hé, die wil ik ook wel kopen. Expanded Lunneman. Kan ik weer veel meer mee dan de gewone. Want de Lunneman is natuurlijk altijd wat minder grijpbaar dan de tarot. Tarot staat echt voor, dat is altijd veel helderder, maar dit is wat onbegrijpbaarder. Dus de extra kaart is dan juist heel erg mooi. Nou, dat was het dan weer. Tot de volgende keer.